u hier ziet in dit winkeltje is eigenlijk de sfeer van de jaren 30. In de tijd van de crisis. En in die crisistijd, dat is wel heel leuk, was het nou ook niet bepaald dat je kunt zeggen dat het allemaal zo geweldig ging. Had je een beetje, was je op leeftijd, dan kon je zelf zo'n winkeltje gaan beginnen. In een schuurtje of een kamertje, want dat kon. In Nederland waren er van dit soort winkeltjes, van deze grootte, 70.000. Uit de tijd van de jaren 30, een crisispakket. En dat was uitgegeven door de HK. Dat is de Handelskamer uit Rotterdam. En dat is tegenwoordig de coöperatie die veel reclame maakt. Nou, als je dan lid daar was en in de tijd van de kerst, dan wilde je graag wat hebben. Nou, dan kreeg je dat bij een speciale prijs. En hier zit dus in wat je nodig had. Kijkt u, ziet u thee, koffie, nou, zeep en ja, boter en enzovoort. Dat is een pakket, heel erg leuk. Daar kun je echt dus mee de crisis door. Inderdaad, ja. De kerstdagen dan, hè. Wat voor producten hebt u allemaal zoal in uw winkel? Want het is echt heel veel. Nou ja, in eerste plaats wat je vroeger had, dat zijn de losse producten, zoals bonen, rijst enzovoort, werd dus los en er werd verpakt in een papieren zak. Maar er is een tijd geweest dat de papieren zakken er niet waren. En dan blijft de vraag over, hoe moest men dat meenemen? Om u een voorbeeld te geven, als je als vrouw zijn een schort droeg en je had een dag dat je dus bruine bonen wou eten, was dat helemaal geen probleem. Want die winkelier die pakte gewoon een schep met bruine bonen en je gooide het zo twee scheppen in het schort en dan kon ze meenemen. En dan zei hij, dat is die prijs, hupsakee, en zo ging dat. MUZIEK.